Rekening hield dat? Nee, dat is niet goed. Jouw helft van het zakje is op. Ik zou er ook maar aan beginnen. Hoe gaan we dat nu? Ja, open. Nog niet op. Ja, hier als je inderdaad in plaats van 160 is. Oké, ik ben tevreden. Even doen? Ja, ja. Beetje spicy laten. Moet je de sleutels zijn? Nee.